And this is about, we are working about child labor in India. En dit is kinderarbeid in India. And this is our computer center. En dit is onze computercentrum. And we have been teaching young people about Jesus through the computer, and we are teaching them basic computer. En we hebben jonge mensen geleerd over Jezus hierdoor en ook over de eenvoudige vaardigheden om een computer te bedienen. We tell them to make PowerPoint presentation about Jesus, like this as I am showing here. En zo wordt hun ook onderwezen over Jezus. So through that they know about Jesus. En hierdoor weten ze over Jezus. So this is adult education center. En dit is de volwassenen And these educatiecentrum. people do not know how to read and write. Deze mensen weten niet te lezen of te schrijven. The books are designed very special way to reach those people with gospel. En de boeken zijn op een speciale manier gemaakt om de mensen te bereiken met het evangelie. The book talks about A for Abraham, not A for apple. En het boek zegt A voor Abraham en niet A voor appel. This is how we reach to the gospel. En zo bereiken we hun met het evangelie. And at the end of the lesson, they have a memory verse to memorize. En aan het eind van elke les hebben ze een vers die ze moeten onthouden. Every year we train the 300 women in the slum. Sorry? Every year we train 300. En elk jaar trainen we 300 vrouwen. This is our youth, Dus onze jeugd, always helping to us. die helpt ons altijd. Next. This Serve India, we have VBS, Children Development Project. En we hebben een kinderproject elk jaar in India. Faith Revival Fellowship, that is our ministry. En opwekkingsbediening. Every year we plan VBS, Vocational Bible School for the children, slum children. En elk jaar hebben we zo'n bijbelkamp voor die kinderen uit de sloppenwijken. We bring those children out of the slum, En we nemen ze uit, we halen ze uit de sloppenwijken, bring them in a good place, brengen ze naar een goede plaats. and we feed them good food, En we geven ze goed te eten. and we teach them about Jesus. We give them books and certificates, En we onderwijzen ze over Jezus, we geven ze boeken en een certificaat. and they go rejoicing back to their home, and they tell to the community, to their parents, everyone. En heel blij gaan ze terug naar hun eigen gemeenschap en ze vertellen hun ouders en iedereen uit die buurt. This year we have reached 250 children. En dit jaar hebben we 250 kinderen bereikt. Coming year we want to reach 500 children. En komend jaar willen we 500 kinderen bereiken. So we need your support. Dus we hebben uw ondersteuning nodig. This is street tracts distribution, En hier verdelen ze traktaten uit op straat. and this is how we travel in India, And slum area. En zo reizen we door de sloppenwijken, deze manier. This open program in the street. En dit is een open samenkomst op straat. Next. This is how we plant the churches in the slum. En zo stichten wij de kerkjes in de sloppenwijken. This is how we pray in the groups. En zo bidden we samen in groepen. We do not have big space, We hebben geen grote ruimte. so we meet different places, different houses. Dus we ontmoeten elkaar op verschillende plaatsen, verschillende huizen. These are our co-workers, evangelists. En dit zijn evangelisten die They werken. full-time work in the slum. En ze zijn voltijds aan het werk in de sloppenwijken. So pray that God will help these people to win many souls for Christ. En bid dat God deze mensen zal helpen om vele zielen te winnen voor Christus. This is our baptism program. Dit is het doopprogramma. By 2020, we want to plant 500 churches. En bij 2020 willen we 500 kerken hebben gesticht. So I cannot do that alone. Ik kan het niet alleen doen. I need your prayer. I need your support to reach to the goal. Ik heb uw gebed nodig en uw ondersteuning om dit doel te bereiken. And these are the children, the future of India. En dit zijn de kinderen, de toekomst van India. Our former president, APJ Abdul Kalam, En onze voormalige president Abdul Kalam, he was one of the when he was child, toen hij een kind was, he was selling the newspaper in the street. verkocht hij de kranten op straat. And finally, he became the president of India. En uiteindelijk werd hij president van India. We do not know about the children, as they said, we are the future of India. Some of can be great men. We weten het ook niet van de kinderen in India, wat hun toekomst zal zijn. Iemand kan een groot persoon worden in India. So we want to do our best to reach to the children. Dus we willen ons best doen om die kinderen te bereiken. This is our movie show about Jesus. En dit is de mobiele tentoonstelling over Jezus. We share about Jesus movie and Daya Sagar.
En het is een film over Jezus en het verhaal rondom hem heen. And it's a very easy way to reach to the people. En het is een heel makkelijke manier om mensen te bereiken. And many people cry when they see the crucifixion of Jesus. En vele mensen huilen wanneer ze de veroordeling en de dood van Jezus zien. Now we have only TV and CD player. We hebben alleen maar een tv en een We are dvd-speler. praying that God will speler. provide multimedia projector. En we bidden dat God een multimedia projector zal geven. This is our family. Dit is mijn gezin. This is my son. Dit is mijn zoon. Next. This is the children that are very badly need a sponsorship. En dit zijn de kinderen die een sponsor hebben gekregen. The via ons. teenager girls, they want to become a nurse or teacher or doctor En ze willen onderwijzer of arts worden enzovoort. because the family, the parents are not able to give them best education and food, En omdat ze arm zijn en de ouders in staat zijn om een goede and they are opleiding te forced to be geven, married. worden ze uitgehuwelijk. Or either they gedwongen. are going to be sell €100, €150 sometime. En soms wordt het verkocht voor 100 of 120 euro. So now if you want to save any child, Dus als u een kind wilt redden, if you want to sponsor any child, als u een kind wilt sponsoren, maybe they can become a great man of India. en misschien kunnen ze een grote persoon worden in And the India. credit will go to you. En u zult de eer daarvan krijgen. Please, if you want to sponsor any child, En als u een kind wil sponsoren, you can discuss to your pastor or anyone, the concerned person. of u kunt de voorganger of degene die daarmee te maken heeft, daarvoor benaderen. This is the card I brought already finished, so there is no cards anymore. Dus dit is een kaart die ik heb meegebracht, maar het is al, ze zijn al op, er zijn geen kaarten meer. So I'm very thankful for here. Ik wil u danken voor de tijd. I think I have managed the 10 minutes in time. Ik ben net binnen de 10 minuten gebleven, So denk ik. continue pray for us, Blijf voor ons bidden, and so that God will bless our projects. dat God onze projecten zal If you want to zegenen. bless any projects, En als u een project wil zegenen, you please feel welcome to be. dan bent u heel welkom daartoe. If you want to become missionary sometime in India, En als u een tijd in India wilt doorbrengen, you are most welcome. We are there to serve you. bent u heel hartelijk welkom. We zijn daar om u te dienen. And once again, thank to pastor from my heart En ik wil vanuit mijn hart voor de voorganger bedanken for opening door. voor de deur te openen. God bless you. God zegen u. Amen. Zullen we gaan staan?